De Anita Andriessen-prijs 2013 wordt toegekend aan de stichting DBF. De stichting DBF uit Grauw zet hem vooral in voor de leefbaarheid op het platteland. Het project dat ze de prijs mee wonnen is de Ademplaats in Oude Beeldziel. Nevens de jury een moetingsplak voor de inwoners dat het dorp levendig houdt. In de Ademplaats binnen onder andere een archeologisch typepunt, een logement en een supermarkt vestigen. Voor de stichting DBF is de prijs een grote opsteker. Wij binnen een ideële organisatie, wij slaan nooit heel erg op de trom van dit is DBF en kom naar huis of zo. Hè. Dus ik ben er stiekem wel heel blij mee dat wij toch oren nou eigenlijk genomineerd en beoordeeld binnen om voor die schermen een keer echt te litten wat wij doen en dat dat goed is en belangrijk is voor ons platteland. Als prijswinner maakt DBF nou warm aan aan een groot symposium over de leefbaarheid op het platteland.